Goed, Nick, hadden jullie vooraf verwacht dat het zo makkelijk zou gaan? Ik moet eerlijk zeggen, ik heb vorig jaar en het jaar daarvoor hier twee wedstrijden telkens gespeeld in een jaar. En toen wonnen we nooit zo makkelijk. Dus ik dacht dat Voorschoten wel een goede tegenstander was. Maar ik had niet verwacht dat het zo makkelijk zou gaan. Want de uitslag is 6-2, maar we hadden nog best meer kunnen doen. We krijgen nog genoeg kansen. Is toch zonde dat jullie die dan niet afmaken? Ja, maar goed, als je de 6 maakt moet je ook wat tevreden zijn. Natuurlijk mag je kritisch zijn dat je een paar doelpunten niet maakt, maar goed, je wint met 6-2. Prima, als ze er in de competitie maar wel in gaan, dan worden belangrijke momenten. Verwacht je dat alle eerste klassers de komende seizoen zo zijn? Nee, ik denk wel dat er wat betere tegenstanders zijn. Dus ik denk niet dat we alles zo makkelijk gaan winnen. Maar ik zit er wel een aantal tussen als we maar blijven voetballen. Kunnen we van iedereen winnen. Ja, je maakt vandaag officieel zelf ook je debuut voor RKV. Ja. Hoe heb je het daar zien? Ja, het is leuk. Leuke groep. En, het trainingskamp heeft ook geholpen daarmee. Dus we hebben het goed naar ons zin. Ik vind het belangrijk dat we voetballen echt heel veel. Weet je, je ziet echt gewoon heel veel potentie. Vandaag ook. Ik denk dat we 65% balbezit hebben. En dat we gewoon een technische voetballende oplossing willen hebben. Nou ja, het is helemaal voor mezelf een positie. Het is even wennen. Ik ga van aanvallende middenvelder naar linksback. Vandaag ook weer voor een kwartiertje rechtsback. Het is wennen, maar ik vind het leuk. Dus nieuwe uitdaging. Ja, denk je ook dat je zelf in die positie kan groeien? Jawel. Weet je, er ligt veel potentie. Vooral je kan ook je aanvallend kan je wat brengen. En de manier waarop wij voetballen, dan speel je toch met de backs vrij ver vooruit. Nou, dat geeft je toch ook de mogelijkheid om naar voren om in te schuiven. Ja, wat wil je graag komend seizoen met RKV allemaal bereiken? Ja, het belangrijkste is dat we het plezier in de groep houden. En dat we de wedstrijden blijven winnen. We gaan natuurlijk strijden voor het kampioenschap. En dat is ik denk de prioriteit nummer 1. Daarnaast hoop ik dat we sowieso een periode pakken. Dat je voor een periode kan spelen en promotie naar de hoofdklasse. Ja, en onze doelstelling is promoveren naar de hoofdklasse. Ja, we gaan, aanstaande dinsdag komt de hoofdklasse Rijnvogels op bezoek. Hoe gaan jullie die benaderen? Ja, hetzelfde. Gewoon blijven voetballen. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb vorig jaar 2 wedstrijden tegen Rijnvogels gespeeld. En goede tegenstander, echt een hele goede tegenstander voetballen. Ik ben benieuwd, worden leuke wedstrijden en ook daar kan je zien hoe je voetballen ervoor staat. We moeten gewoon ons eigen spelletje blijven spelen. Dat gaan we heel het jaar blijven doen. Dus als we een goede tegenstander hebben, dan moeten we de lef ook hebben. En ik denk dat deze groep, jonge groep, zeker die lef heeft. Nou, dankjewel.